naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij lid is... Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Culture again. Nanga money you can buy wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy wa olo if you man anga save money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety man anga save money that you no garan der veiligheid. Money you can buy one that raman anga save money that brief me no man buy go take. Money is a kry, money is a blijdschap. Money is a hart na vijandschap. Maar if na money moet zorgen gemeenschap. Usami moet streef, misreef one dat. Mami de wan stand voor de biggie wan sat. De doro da peda de zoet go in de zak. Dat toen no betak doe belata eet af. Vertrouw na wel zijn na wat je meet gaf. Dus als je belooft we komen niet eruit. A beleid voor jou en je ziet er niet om uit. Luku ome money da pela sa in de kluis. Luku ome chinge de in de ziekenhuis. Trouwens mek moeite maar de no man go vooruit. Kudo bang api na man abi mek wan vuist. Want a day die alla go na in a kuil. A money no man go vooruit. Na money you can buy wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy wa olo if you man anga trip money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety man anga trip money that you no garan der veiligheid. Money you can buy one that raman anga trip money that brief me no man buy go take. Money, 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 don't roll me. Money wanna make me get out the country. If you want money, you can't be lazy. So me make the money, money, money work for me. Money is great, and money me love, but me keep it straight. You can't buy love with money. Listen, you gotta know the difference. You can't buy health with money. So, you gotta keep the balance and build up wealth with money. Yeah, yeah. Let me look at systeem sa ding ontwerp. As slavernij a kom moro modern. En me look o de boy na baka skerm. Dat me taki me want taka nga term. Maar me look o de san na tap den bilbuis. Na rond soy wan de san e kom niet eens uit. Trawang ap ouders maar de abifta e wees huis. De probleem dat de boy no man speel uit. Yes, je a criminaliteit. Ja, armoede kost hij. De winkri prijs. Yes, je taka wasan voor money. Ja, racistisch beleid. A koers na wan feit. Yes, ja veiligheid. Na de sansa dem doge a money. Nanga money you can buy wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy wa olo if you man anga trip money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety man anga trip money that you no garan der veiligheid. Money you can buy one that raman anga trip money that brief me no man buy go take. www.culturo.com for the generation them. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Culturo TV. Welkom in Suriname, 17e rijkste land van de wereld. We doen Santra Fassi, Safatok, je kiest grong, je bar van tak ai, vrijwillig afstaan. En dan nou na a occasie ook toe per president tak, er komt een nationaal dialoog. Ja, a dialoog de van nou doen meneer attention, nou was aan sa kondre bij actieve om langaba attention, walotra politici. Alla soort van actieving. Een nationaal dialoog. Adieu lang voor sa doro. Fos mi wangi antwoord op een vraag voor u. Ja, da otekele kwang wan kulturu, want u da kulturu TV. Eerst voor bar alas ma odi. Binnenland, buitenland, wispo tang. Ja, unu nawang. Ja, uno luku u gestalte, uno luku u huidskleur, want tu kotus refi na redi brudu. Wano alien fus refi. Ja? Oké. If you actie no de tak een nationaal dialoog sa a president kondig no de en itak a duur langa. Bena mi wantak kan de ubigis ma be aletiere de wiri ne fado for setting. Isabi? Maar
tegelijkertijd tak aduur langer, dan men je voorbedacht te raden. Ja, want abe kan geschieden eerder keba. Sinds asneki bosukuf kotrowang wa aboma. Anu ta aboma asneki kotro aboma, da kotrowa anakondanu, de iwan go in dialoog. Ja toch, nog erbij, een nationaal dialoog. Maar sami no ma verstaan, na ama kondig een nationaal dialoog, mama nog heeft aan inhoudelijke sana een nationaal dialoog zou mij bedoel. Isi, met dienstverstande, you no sap sa may takete. Amautak nationaal dialoog qua gezondheidszorg, amautak nationaal dialoog qua grondconversie, amautak nationaal dialoog qua sansabepsa, ja, jongsleden, amane geven aan. Dus, amai pot you no inoan denki, fugissen, pe aman kan berei eens reform. Terwijl tamabe geven aan, kort, tak luku, if na Indiër so chako israna moro furu, fu stem gideng, nou sabi, bij wijze van praten. Ja toch? Maar inesino inhoudelijke. Hij komt weer met de oud-politieke stunt. Isabi, en ama doet dat staan dat, om in denken ba. Samine verstaan, na akondre be actief transparantie, tak amam toon transparantie, amam toon openlijkheid in het bestuur van het land, amam bem toon wederzijds respect, en amam no doing. Ja toch? Sagi amam no tak amam doing. If amam tak nationaal dialoog, ing okos dong, VP okos dong, DNA okos dong, of amau zijn vertegenwoordigers, like de zogenaamde commissie, zogenaamde onderzoekingsteam. Zijn het niet roko? Mika tak terangaving. En mika sutvinga go namang. Tak omen leesig ba, a organisatie abos, want ja ide na also voor organisatie voor abos no de. Ja toch? Usen briefi pe sek uitdrukkelijk amang uwani. Fu kontaki. Suma mau konseni, harden amau konseni, bagadat amau sen, bisumbar. Ya to? Ma amas refi, samus gia antor, na ens refi tok. Dus, fa amau fura national dialoog. Tak nono de, atek langa, na waset. Isap na lekwa monopoly spel tok. Lekwa monopoly spel. You give and you take. Isabi to, zogenaamd amana abangi. Dus sumane begrijpen. Maar if je analyseert sambong, dat je ziet, en dat je grab direct naar sa amade bezig. Dus, minoma versta het is aan een nationaal dialoog van maar. Want inhoudelijke, ama nog even aan. Ja? Dan, suma je chinanga sa maus don, dan suma je si graag erbij. Het is een nationaal dialoog gekomen. Dus behalve de politieke partij, Sayushi, de belangrijk van me voeren een dialoog dat hij. Lugo, kennende, ja, president kennende, of komitak regeringskennende, anotak no de mij go in dialoog. En if je actie suma mi denki, if mi arkibong, if na dat je bedoel, suma mi denki, da bena mi kan tak yongo. Nou, poku sa sing omerisig ba. Dayo yere tak fakbond. Ya to, sot fakbond tamane takima usap. Ewa kwesap suma sot fakbond da egos don drape. En te de fakbond dat ekos don, da baka da kan de kepabote prati. Alisi saka alise prati. Isabi tok, sane lolo, pe yere tak yongo. Bonden ay tegen de lieden dat ja, hou je gerust, alles komt goed. Tang, niks komt goed. Is het? Dus, gewoon kring verstaan na voeren van nodig. Ja? Want, usap om een bij soort bonden die geleerd naar de regering. Soort bonden die in feite dan geleerd naar de politiek. Isabi toch? Want no of de naftakasan dat itu. Ja?
Kote ka voorbeeld, ka voorzitter voor als na BVL. Sabi bar eerst, die akotron voorzitter voor a organisatie dat die. Ja toch? Als je voorzitter van de bond bent, mag je niet politiek geleerd zijn, anders wordt je mond doodgemaakt, toch? Je mond wordt dan in feite dan getaped. Kutak is zo. Anol tek langa baka dat sa kondak aan baka? Am adil mee tak ing de ina politik party. Maar nooit ano mo to van organisatie. Easy? Dus, ala de soort saan dat ito. Unom vergiti of unom play vergiti. En zo heb je het ook bij vele vakbondsleiders. Je mag is je democratische recht. Maar ga geen opdrachten uitvoeren van de regering. Isabito, of van een regering. Of van een partij. Ik ben ook politiek geleerd. We moeten het afleren. Als het gaat voor land en volk, het belangen van land en volk, dan moet jij op dat moment als voorzitter van de organisatie of van de bond voordelen zoeken voor je mensen, voor het volk. En nadelen. Ga ze niet een koek verkopen. En dat nasan sa ipsa en if je actie mi baga, da imlugbong tak amabar national dialoog, dan mogos doon ang resams madati. Is het ook? Wij zeggen dat een probleem zou abibaka tuna, ik sani. Nee, laten we leren om eens te zeggen wij. Ja? If we doen ang want to groepen, dan is het wij en no ik. Dus wij hebben nu geconstateerd. En wij hebben ook gezegd. Ja? Wilt men een nationaal dialoog hebben? Nu? Kono doe nap die camera. Ja? Ko doe in het openbaar. De president heeft opdracht gegeven om strengere maatregelen aan te treffen. Bij deze hebben wij gezien. Onafhankelijkheidsplein is dan afgebaken. Ja? Het volk mag niet meer in hun eigen huis gaan. Dan praat ik over de DNA. Dan eenmaal die bakken af. Dan kun je dialoog naar onafhankelijkheidsplein. No. Ja toch? En als je het aan mij vraagt. En ik neem aan dat al mijn collega's. En zoveel van de organisaties. Het ook pikfijn zullen vinden, ja. Om niet specifiek in een klein kamer te gaan waar hij alles kan doen. Waar hij alles kan zeggen. Waar er geen media daarbij mag zijn, maar in media wang. Ko doe na plein. Ja toch? Laten we nu transparantie tonen aan het volk. Laten we nu dan, ik bedoel van wederzijds respect tonen aan het volk nu. Ja toch? Openlijkheid in bestuur. Nou ja, doe je na plein toch? Satranga. Doe je na plein met alle media's, nationaal, internationaal, ja. Alle buitenparlementaire politieke partijen. Binnen het parlement ook. Ook daarbij, want de DNA is ook schuldig. De DNA is de hoofdschuldige bij deze nu. Als je het goed analyseert. Want dat is na volk pot uno. Je kan tak atal voor je partij of voor je regering. En dat gebeurde altijd. Dus denk nou, hoe verantwoordelijk het om. Tegen hem stem voor een onderwerp. Hij is na nadeel van volk. En dan komt dat voordeel voor dingwang. En er zijn zoveel aspecten toch. Dat is mijn stemmen toe toch. Geen rekening houdende. Taki, afvolk, opinafing. Afvolk, okruinafing. Nee. Daarom is het ook goed. Je hoort een nationaal dialoog. Ja? Als je naar ons vraagt, laat het ook een internationaal dialoog zijn. Want Suriname heeft ook verdragen getekend. Bij de Mensenrechtenorganisatie, VN,
OAS. We hebben getekend dat inaftak nationaal dialoog in Wapchi Canberra. Laten we het nu internationaal houden. Ja toch? Wat is je horen nationaal? Internationaal kies je baka. Mi beg you een simpel voorbeeld verleden. Vast aan media no kan stap dat een brandstichter van gebouw ontvang money. Lek visa menig. Maar aan Nederlandse of aan buitenlandse media. Gidor. Is al een voorbeeld. Iwan prekring. Ja toch? Iwan de openlijk nou. Ibaken onafhankelijkheidsplein af. Mang no mag go in na DNA moro, het volks, huis des volks. Dat lek van je hoorde biggie face. Na onafhankelijkheidsplein. Kono tak a paleis, want je hoort vies na paleis ook toe. Ja toch? De man beshi. Hoe kan men brete toch? A paleis be kotroa nightclub. Ja toch? Maar kono horen na paleis. Ko horen na onafhankelijkheidsplein. Je pot je sko toe, je pot je srodati. Ja toch? Harde maatregelen. Pot je sko toe, pot je srodati. If a volk moest de dorosi, mek a volk de dorosi. Want als een saf in de plaats nu de. En waarom ik zeg mensenrechtenorganisatie? Wat deze regering al lief gedaan is mensenrechten schending. You no kan onthouden a people voor no goning oso. Ja toch? Maar nu je op een boer reden, omdat je lok a reden, je geeft opdracht voor voor een protestmanifestatie. Een vreedzaam protestmanifestatie, dingsrif poring. Ja? En beelden dit toch? Beelden dit. If den tak de a beelden, dan make de soort alla de beelden no. Zij de make a tonner sabi saka de criminelen komt tak zo, want die plunder die zijn. Zij de abem saka na Waldekstraat, daar lukupe school toepas de. School toepas de na Waldekstraat. Fadu kontak je konanga a excuus. Tak no, max overmacht situatie. Want 2 of 3 vrouwen sabi di na tonner. Beko onwel. Maar school tu nanga soro dat te snapu. Dat de criminele longwe no baka. De saka de crimineel fugo plunder. Waldekstraat nanga Dr. Sophie Redmondstraat. Want if you tak je hoor criminelen dape of verdachte dape. Dan wis overmacht situatie vinden plaats. As rodati no mag meka crimineel longweto. Ten meer as rodati baka. Want a militaire opleiding. A moment dat de criminelen na vijanden. En if je zoekt vlogwe. They must stop you. Is je dat? Maar dat heeft niet plaatsgevonden. Dus afwillen dat is duidelijk toch. En overal in de binnenstad, heb je camera's. Van de contact naar ons massa de in een gebouw. Kan de skinfiri, kan de japs massa op met film ook toe, sabi toch? Dat charaboon kon ook toch? Dus dat ik met taki. Ko doe gewoon fair naar Oesrefi. Met alle respect. Is mensenrechten schending is gepleegd. Ja, toch vooral met aanhoudingen van activisten. Die man met gretig misbruik. Die man paisma. Sorry tak mim tak zo aan beelden ei sorry ba en voice notes ei mekierik ba. Tak trouwang ei tak nospang. Aseti. Het komt goed. Da jere tak geto ei kis paket nanga desan dati. Adek batak. Sorry dat ook de kring. Juan hoor nationaal dialoog. Wij zeggen juist eerder laat het internationale dialoog zijn. Maar attention, nono de aher 5 in een konder na weg met Jan. Zelf leden van bonden, mensen die bonden vertegenwoordigen, hun leden. De man die in aher 5 voor weg met Jan. Dat van een vertegenwoordiger is zeer dat gomit a regering of a president sa hoor a nationaal dialoog. Is man no yeden no atrasani. Lek fai taki a abomatro anaconda. Hoe red je dat nu? Is het
waarvoor is een nationaal dialoog ja. En nu nos sapsana tema ete maar speculeer alamai speculeer van dat kamasitak na hit ina kondre no de ze verdragen hem niet meer. Dus zijn luisterend oren is niet meer welkom op dit moment. Kijk, men moet het volk begrijpen. Hè? Ja? Ano zomaar met taki time kas neki kotroa aboma. Da iwakti ta kotroa anaconda da yo madrayan kontlikwas neki baka. Dat alles maar ay baru echt met Chan. Heeft Chan aan zichzelf te danken. Want like vasa met takito archiefbeelden nelito. Die actie voor Amanda. You go in de man kuma koisi tok. I go na de man oso huis aan huis tok. I go nya bami na nga den tok. Vanmorgen nog kon ik een archief bekijken. Pe amai tak na nga een vrouw. Veswan muur. Een pura regering. Ja toch? We moeten afrekenen met de vorige regering. Juist, maar de vorige regering heeft het ook niet goed gedaan. Maar die belofte die je hebt gemaakt aan ons, heeft het ook niet beter gemaakt nu. Is het van kwaad naar erger geworden. Bij u betak 200 dagen. Ik kan me nog heugen. Mijn medestrijders hebben ook gezegd, nou, Kogama kast 200 dagen, maar tak 200 dagen. Betak de fosforlisa haren man is streken. De man door Arkimi. Voor 200 dagen kotrot bijna 2,5 jaar na 3 jaar die weg banu. Ja toch, es zou weer als aan voer weg met Chan. In feite na dieptepunt moro. Ja, onto ons aan Israël. Tego omtrent groot probleem. Dan nou een piscine een moment no mo. Resultaat neem op ete. De plotseling jere gezondheidszorg. De resultaat neem op ete. Ja. En alle dit soort onderwerpen dat die. Hij creëert weg met Chan. Ja toch? Hij creëert weg met Chan. Omdat openlijkheid in bestuur niet vindt plaats naar afvolk. Dus afvolk naf sabi. Ja toch? Afvolk naf sabi pe de haan de etenonode. Pe besuser de etenonode. Ja toch? Afvolk naf sabi te pe omen functies, familie en vrienden abi. Ono talk about First Lady moro. Want mi era ma bari no af de interview. Ja, maar de First Lady de functie al neergelegd. Maar ja, trouwens. Zij bekleedt bijna 3 voor 15 functie. Is het ook? En het zijn families. Het zijn eigen vrienden. Of partijgenoten. Of regeringscoalitie partners. Dat ay charas aan kong. Dat fa inawatak de man bar ete weg met Chan. Migi een simpel voorbeeld verleden toch. A BTW nou een eis voor IMF. Dat hebben ze ons voorgesteld. A BTW nou een eis voor IMF. Bevoorheen de betaki if dingbo de na regering de IMF no basta. Dat ube man begrijping. De jude na regering IMF no basta omdat zij de ibo mek voor een pchima kontro een klein ondernemer. Ibo mek voor een pchima ko ap wa dakboe voor de ede. Is dat toch? Met diens verstande de afvolk en shitak no. Na lek van die ama bebari na politieke podium to elk 18-jarige. Ik kies een pisgrong. No een politici of no een politiek naf gideng naf beloof de moro. En if de no vinding, if de no vindgrong, dan de kan stappen naar een rechter. Wel, een wetgever taki. Elk 21-jarige, ano 18-jarige. Sorry. Tapik ba man no sabi wet? Ja? Dus tapik ba ama blunder? En dat is zorgen voor de sandi sinonode. Want pensie wa 18 jaar kan go no dat tak jongo. Ube beloof me. Ugi mo ang grono. Nee, ze moeten als grondinspecteurs nog gaan. De moest go lukupe gronde. If dat no sari zogenaamd online. Online roko.
sa minister fu GBB taki. Online stop, want dena money. Iji? Mas sumafen grong. O de eerlijk. Ayer sa fu free pakito no? Yere free pakito? De may tak about free pakito? No. Plotseling ako national dialoog. Free pakito fosi. Free Abdul Rahman fosi. Free Kenswil of how moet na goed daar, want derde neem bij comfort toe. Nog arresteer man lek van missie laatst nog, toe die geleden missie de man go tien maar oso. School toe. Go arresteer maar omdat ama bebetoeg mee toe. Free de standaard voorzie is mensenrechten schending. Free Stefano Bakito Biervliet. Free Raoul Abdul Rahman. Free Kenswil of Fayekar van Manning. Ja? Dan ikan kong tot nationaal dialoog. En als je aan ons vraagt, doe het een internationaal dialoog direct. Ja? No kon nga rommel tactiek potwan san tapta ti mekwansan kontrong dieptepunt da instant yogoantra omwenteling de alaman vergitino. Daarom a internationale dialoog. Dat no amane vergiti. Da mek a volk kotegyu saawani, aksiu saawani en yugi antwoord nen tapu. Zelf adea namus gi antwoord nen tapu. En im gi antwoord fa you o lossing up. A 2 jaar is hij wans do ete. Of a 2,5 jaar sa de ete. Fa you o lossing up. Mek OAS jere. Mek mensenrechtenorganisatie jere. Mek buitenparlementarische partijen jere. Mek alla de activisten. Nanga de NGO san de sanot sane. Ane hor a koutere. Koutaking so ere. Want je hebt organisaties die hoor kouteren ook toe. Ja? Laat het duidelijk zijn. Mik a president teken. Mik a vice-president teken. Mik a DNA teken. Dat na a belofte. Dat de tra-organisaties is snapelijk getuigen. De politieke partijen is snapelijk getuigen. Dat if you not doing. Dat unaf actie you, unaf take you moro weg met Chan. De go efuserifi. Ja toch? Na lekfa VP be bari toch. If a koers ada 30 no saka. Dan is het maar niks anders te doen dan inpakken. Om een koers den nu. Je ziet inpakken? Dat me bedoel. Saya bedoel na nga national dialoog en hodelijk ka inogiuno answer vitok mas sayo ay bedoel na nga dat mi ay bedoel. Fukos do na nga uno imching kamera, futak sayo wani, fumek organisasies of aktivisten kontrong pasboda. Datep sa tok. Nakuho rin publika laktang. Imalibakan on afhankelijke explain af. Konda koos don takitok. Eenmaal de president die zeggen is nu bereid om te praten met een ieder die in protest wil gaan. Elk organisatie. Ja toch? Elk bond. Dat ko doen publiekelijk toch? Morobong, nga OAS, nga mensenrechtenorganisatie, nga politieke partijen. Het gaat niet ook een politieke oplossing. Wie is waar je want draaien kom? Dan meneer, attention me, reta kwa Sandra pe free pakito. Jong, aan top staan te kamang in a politiek arena jong. Alama no man bribete. Voilà de sansa sa incontre sansa smadu furu sa sma furu. Luko langa de mij hoor amandisi. Luko langa omenslagvaardigheid. Aluk de man voor amang. Alle de wetsartikelen die mijn hart qua visitake heeft gedaan, waarvoor hij vervolgd zal worden, heeft na 5 of 6 stuk. Maar trama voeren vaak onder en die mannen zijn niet vervolgd. Maar... Luister. Mi bigis maler mi takti mat bar bij brongim nat defio. Ja, en lek van mi takke eerder ba. Kumi ate brudu. Omdat misref no mango lukamang. Ja?
Stefano Pakito Biervliet. Nou, of de chimbrada af me. Ja. Mine tak collega, mine tak kennis. En ik laat die hand los. Die mijn hand vasthoudt. Mi ate broedu. Is het toch? Dat wat ze hebben gedaan is puur mensenrechten schending. En nog president, nog vicepresident, nog DNA, sabi. Sabi tak Stefano ana kaliber dati. Ja? Stefano kan soms groot praten. Maar moet tegen Stefano na lik me. Umo fo bradiere, mau ati de sopching. Sopching. Nou asansa mimic me. Dat mi sabi fu Stefano. Ja? En lik van Stefano na mi medestrijder. Dan lik van tide na Stefano. Pakito Biervliet. Tamara Akande. Martin Atensio. Millie? Omdat we ko op gi unu kondre. Omdat we ko op gi unu brada nangasa. Gi unu volk. En pe democratisch ade toegestaan. En de artikels hadden man nakgamang. Sot wetgeving de man gebruikt. Burgerwetsnoodtoestand. Of vijkaring. Asaan dat vervalk batok. Dat bedef COVID toch. Tak de man koep a protestactiviteit. Fap berada. Pe oké aan de andere kant. Apchin berada no. Bereidingsreform. Voor luku asaan dat voorzie. En te aboshing, te de mannetjes van botei, dat beka bar na microfoon tak luister. Uko kiswa mededeling. Wan voor freko pingi unu, smade jaso, sane behorja. Ja toch? Disna, fraude na vreedzaam, if na giwan trasan, da uka te kupasi. Dat na ines de fout, sa Stefano mekiere. Tot mijns inziens. Pe misref altijd beteging. Pot de mannetjes voor jou. Voor luku. Zogenaamd a orde team. Na de mannetjes voor bem teging. Ba de bare via microfoon of a microfoon of via een karing. Isabi to. Maar dat na ines de fout. Mano tak dat na eng gi opdracht. Fugo boss DNA. Fugo plunder. En dat vicepresident, nog DNA, nog karkong sabi. Want densref bepot de egi mannetjes mindri akroot. Fulei akroot toe aan de man bederi na burger ook toe. Dat de sabi. Mok een simpel voorbeeld. 17 februari psato. Actrice sap psato. Uno bekom bakano. Jongsleden uno bekom bakape de man betak jongen een uitspraak boven de plaats of van besluit bomiki dat de man gaat Wilfingstraat. Is het ook de man plunder? You ziet ook de man plunder. You ziet ook de man go voerbrom. Maar de man bede toch? Omdat zij de, omdat a groep sa kong, a volk sa kong daadwerkelijk die vreedzaam protestmanifestatie. Sorry, sa ane rokos refitu. Nooit no be aba intentie voor plunder, voor pleeg vandalisme. Wat no sabo godoro tok? Misschien na Facebook, pe smaisor om en gong. De mij tegi tja nog erbij. Eenmaal ik begin direct. Maar je ziet ook dat even in de plaats ete? Nee. Dat ik ba sorik ba. Tak adisi 14 Februari. Toch? Adisi 14 Februari. Bede wa opgezette dag. Bede wa koep omdat de man bekondig aan. Alles plat.
Maar alles plat niet in de zin van plunderen. Alles plat met alle bedrijven, alle winkels, alle de scoren, alle de overheidsapparaten. Stop roko. Dat bedoelde we. Dat bedoelde Pakito. Dat bedoelde Abdul Rahman. Dat bedoelde al onze medestrijders. Maar nee. Is dat zijde? Want als alles plat of lam wordt gelegd, ja toch, dan kan de wetwijziging van de kiesstelsel niet meer plaatsvinden. Ja? En dan kan niemand meer schreeuwen weg met Chan, want de regering, want vervroegde verkiezing, Noma Kong, ja, en ook niet een zakenkabinet. Dat was het hele opzet. En dat if een regering, zou kon een nationaal dialoog ete, vindt tak minotak boom, en dan arresteer me toe. Dat heb ik altijd gezegd, en moet takken baga. Die opdracht voor ko arresteer me. Het is niet nodig. Ik geef jou de opdracht om mij neer te knallen. Want je doet me niks. Je denkt dat if Stefano Pakito Biervliet de vrijgesproken tak ons na precies zo toe, of vrede you. Misap sumana Stefano Pakito Biervliet. Amane vrede niks ere. Amane stop ook toe. Ja, furu say tak dat ay wap langa bloda ay staat na 3/4 dino mo. Of 2-3 di ma. Misap Stefano Pakito Biervliet book to if Amanda chablo. Na ines te fasi say kan do nga Stefano no de funo gotak na nga afolo. Funo du samus du gi enkondre. Dat dis na ines te fasi. Mie tegi yu tak yongo president nog vice-president nog de DNA vrede unu. Ay vrede Pakito. Hij vrede Raoul Abdul Rahman. En de vrede omdat de nog mang tegen kritiek. Maar kritiek moest de. Kritisch moet een burger altijd zijn. In het belang van een goede economie. In het belang van een good understanding. Dus, Free Pakito is 1. En minetak Pakito Wang. Dan metak Raoul Abdul Rahman. Met dat kansul, wis de mane gers mi, in vrede man. Want tamara je wan kotek mi toe. En imag, kotek mi, dan mi osnap opagyu, dan mi otegyu, inaf kotek mi, inaf chamigi chan. Inaf kosrotomi, sut mi kiri direct. Wanneer waste time, en inaf ko chamigwa santo boma. Sayde mek Pakito bem da santo boma dam. Tegi mi eerlijk, mek da man tegi nu eerlijk. Is hij een threat? Is hij een terrorist? Ja? Ama nou een gevaar? If je tak dat hij dat je vrede. Ja toch? No de, if je luku ina kondre je shitak, walo sal namang vrede, walo mang vrede gide meaning. Omdat de inlichtingen, diensten, a korps, de speciale diensten, worden ingezet voor vervolg burgers, voor arkische alamai taki, de mij sapeyego, de mij voor achtervolg, de mij sapeye tang, de man no teki date, de man teki na net, die leka video zei shipe de mij broko go ina trama of go arresteer amang. A angstcultuur, hebi ina kondre no de, je shitak, sernamang e vrede fugi de mene of fu kwa strati. Oma opap chiningre ongeacht sumanayu. Je wordt er niet voor bespaard. Luister. Kijk, qua religie ben ik een moslim. Ja? Maar, christelijk bekeken, hoe is dat 10 geboden toch? Ja toch? Hoe is dat valibibede tussen Farao en Mozes toch? Hoe is dat valibibede tussen Jezus en Herodes toch? Da lek fasa ye takinuno de toch? Da monte gere mi brada. Teka film voor Jezus. De luku pe de man bem kiezen tussen Jezus en Barabbas. Jezus sabe kies gadokrakti.
Fuma genees. Fuma tak oprecht. En no of de christelijke leiders of christelijke religie nom colleg me uit dat Jezus no bewarak. Zowel lik Mohammed schreef no bewarak. Want sa Jezus bedoel na synagoge. Ja? Sa Jezus bedoel na synagoge. Die de man tek a tempel. Lekwa gokhuis. Lekwa mochotenti. Huh? Saide. Sa Jezus doe. Ano troe alasani no? Tak dis na a oso fu mi pa. Dis na oso fu mi volk. Sa de sems mataki. Kruisig hem. Te luka velen fu Jezus de hersi. Om men fu den spionnen. Lek vasa itaki to. Lek vasa metaki tu. Wets die nare waren met het in de crowd zelf. Isabi tok. Begelei. So ibe abeng ba in haar tijdperk voor Jezus ook toe. De man bepay de man tok. Met de man kiezen die Barabbas. Sabi de wa moordenaar. Sabi de wa oplichter. Sabi de wa noem maar op. En de man bar kruisig Jezus. So persis so lek fa unu eikong. Lek fa mipchim brada Pakito eikong. Mipchim brada Raul Abdul Rahman eikong. En karkong Kenswil of sma Pikey. Noem maar op. So de ma ay pay mang mindri unu ook toe. Omdat de ma saptak a volk ap money van nodig voor survive. En a volk ook dwing. Mag give een simpel voorbeeld. Sa de ma doen nga de bushouders nu. De ma no bekis om mijn money tak. Of om mijn jari of om mijn moe home ten goede. Sa isi na interview. Hoor paki boutu jana fudedi sa ino bemanya sa ino bemarei. A uitspraak dat me kiere. We pleit doma na dat na uitspraak. Sa de man sabe prat de money fu Barabbas da betak. Sabe tegi de petega volk. Stem die Barabbas. En dis en zulke figuren hebben we in de DNA. Zulke figuren hebben wij ook midden ons. En sa de man do, de man acceptering. En if you accepteer, dat wat ik hem doe. Ja toch? If you take me money, omdat me take you tak hem do zoals en he taking en you aba money van u op een moment dat hij. Hem do sa me taki toch? Want if he no do sa me taki me ko take you. Dat na realiteit toch? Iji, na dat komt sa. Dat komt sa. Niks anders. Dat unom gebruik us refilek buriki verstang. Want zelf mi 5 jaar umapching. Bo aksita kusot kuterwal siya ko leguit. Dat asabi ook toe. Asabi en dis na de voorbeeld sa wegi de jongwang. Ino si van may klap je vrouw na score of fit na score. Na de voorbeeld sa wegi de. Ja, na ontwikkeling sa unu ay libgide na baka. Of sa unu ay stimuleer ding. Dus afvraag say aksimi, na dati mi brada. Na dati en stop do asan dati. Stop. Want ta kon bung, am kon bungu alamala. Ta kon slecht, na alamay vieren toe. Asrodati. Zij de met tak de mij creëren een burgeroorlog. Wat is de taak van een soldaat? Om zijn land te beschermen. Ja? Om het volk van een land te beschermen. Tegen de vijand van buitenuit. Maar ano, om jouw eigen broeders en zusters te zien als vijand. Om op je broeders en zusters te gaan schieten. Als rodatinaf bewaak een grens. Zodat drugscriminelen nog komen binnen. Zodat terroristen nog komen binnen. Ja? En mi vergeet je zo net itakwansani. Waarom Pakito, Stefano Pakito Biervliet? Waarom Raul Abdul Rahman?
Terwijl sabep sana centrale bank. Pe akay bersing de sa de verantwoord toe. Te you tak Stefano Pakito briefly de verantwoord toe. Omdat nama kondig a protestmanifestatie aan. Dat je moest go tik akay bersing ook toe en in potte in verzekering. Want hij was de hoofdverantwoordelijke. Zo ook de Haan. Ja toch? Zo ook om mijn voeding in de parasatale bedrijven. Of niet? Gelijkheidsbeginsel moet kunnen gelden voor een ieder toch. En if aan niet gelden, dat wil zeggen dat mensenrechten schending is gepleegd. Je hebt Pakito's vrijheid beroofd. Je hebt hem geestelijk kapot gemaakt. Je hebt de vrijheid van Raoul Abdulrahman beroofd. Voor wat? Voor vrije meningsuiting? Dat inaf best rotono dat kiru alamalatok. Doelek Gaddafi. Suriname is niet Cuba geworden. Even no look boom. Want in Cuba, zeiden mek om isi om in Cubano ja. Dat in de kontra de no mag takje wat de tak de tak was de worden zo gearresteerd. Zo worden ook mishandeld. Zo idem die toe ook in Venezuela. Isi dat serana kontrono. En im luku Cuba nanga Venezuela. Venezuela die ook in Zuid-Amerika is. Tropisch klimaat abi. De maasref op om in rijkdommen toe. Manafas van de beleidmakers uit draai akondre. Een machtszucht, een geldzucht, een materialistische karakter. Een leugende bongrobita wiswasi mentaliteit zo abi. Sorry tak mim tak zo. Ja, daarom ik mine tak net voor nationaal dialoog, internationaal, kogwe. Meneer Atenjo de vergita grondzucht. Hoe je na begrotingsbehandeling of hoe je sa a president taki een interview ook toe tak. Isma sakis morolek wangrong na Sabaku Village. Aba okasi of aman de bezig ding, zodat ze die gronden vrijwillig kunnen afstaan aan mensen die het hard nodig hebben. Dan meneer Atensio dan woluka leis woluku suma nanga suma kisi we si parlementariërs we si stichtingen we si walo sani walo ning nanga names en faces politiek geleerd kan je zeggen. Ja bribina sandati jongen. Zij de u gridis of gro jongen. Wan san sa lai insranang. Zij doen nog maar praten san eerlijk jongen. Dan wan bigi kuku tok. Luku, fosmogi antor tapasan dis go dipi, ja? Dan miwa actie mi barada. En kan de a president no denk kita kwe volging. No, jusre volging ook to sama taki. Vrijwillig. Ja toch? De mama de grond vrijwillig baga. Ja toch? Fosmogi antor tap ala de sandat baka motegi wansani. En mi wantega president. Ja? De Luz Stefano Pakito Bivliet vrijwillig ook toe. Luz Raoul Abdulrahman vrijwillig ook toe. Met daag je uit. Luz Kenswil of Amaning. Ja? Vrijwillig inomgo make the school to view of the manager's view voor go arresteer man neti. Dat kan tak voor vrijwillig. Want if you tak vrijwillig wan politicus of wan politica of kort gezegd politicis sa fin grong na sabaku kan gi vrijwillig de grond baga, dan moet je gek zijn in je hoofd, ja. Suma ogi vrijwillig wan pis grond baga. Yogi sabe bartak abaying. Gidep ching. Ja toch? Awaf de smasa empching ap grond drape sa daglis. Ook geen vrijwillig baga ook toe. Je liegt voor het volk. Je loga volk.
Je loa volk, zodanig voor meka volk brief, Pietrolis op dat nog go vinden plaats. En dat meki, mi brada. Dat mek de mij fit ga grondconversie toch. En altijd mi betegen ook ba, wat is grondconversie? Dis na grondconversie, want missie san, masen san gimi, daar te sabaku project. 29.000 euro. Na grondconversie toch? Grondconversie, 29.000 euro. Dat je want tegen me, president kondig aantak de makangi vrijwillig. Dat is smougie des maar dat aan 29.000 euro. Na president toch gas maar dat die. Ja toch? Als aan dit duidelijk bewijs dit toch? Ja, san, de mau arresteer me vast aan dat, van bewijs dat toe. Juridisch, je nak panya. Want bewijs dit toch? 29.000 euro toch, Sabaku project. Stichting. En kom ik met tegen. Abos, ano no e onfermes ref kwa grondproblematica. Pe unu daarom ik altijd mi betake grondconversie dekba. Sot grondconversie wet you put a dekaba. Abede sen sting you een groep kapitalisten. Mi ab situaties no de. Legja ina kantoro mi kan sorry serefitu. Pe stichting eikis grondhuur. De eisering die individuele die $5,000 en $5,000 SRD voor infrastructuurkosten. Maar die de man bapaya stichting, maar stichting individu no man vind een grond papiera plus ano man go een grond. Ano grondconversie van je kardati. Grondconversie. Ja toch? Zullen pema ap hypothecaire uittreksel. Dat stichting ei bartak naf ding dat no de sering die surfas. Mi ap de bewijs to. Zullen sa abos be worden geroepen voor tak na DC, voor tak na GBB minister. Tidak de mas sera grong die surfas. Dat surfas ei sering baka per kavel die omen €1,000. Van je karasandan. Inekaring grondconversie, no? Inekaring dubbele en trippele gronduitgifte. Dat pe bafout a dubbele nanga trippele nanga honderden gronduitgifte. Isabitok, nou een probleem ba. Lastang a grondconversie. A uitgifte dubung? Ano dubung toch? A probleem sa president Abi ay take mooi woord toe. Terwijl alasan sa ay taki na nga en regering team nagi mati na nga en family wang. Ano gimi na nga yu? Gimi na nga yu to dan an burger note to stand sweat ay gelden gimi na nga yu ano gideng. Milay of minolay. Wat toen de mahora burger note to stand of vijekaring. De maar bij 4 feestok. De maar bij de privé clubstok. De maar bij mag waka vrij toch. Na uno do me mag waka vrij. Zou je doelek tak we aburki denki dan. Dat we sama tak no. Daarom ik met takitok voor alle de onderwerpen sa uchako na visie. A goed gezondheidszorgsrefitupe. Maar moest go bij dressie. Boendiri. Zelf giwang. Wa verbandgas de mam go pai. Wa husdrang de mam pai. Wa paracetamol sref tranga. No de tu. Da if you want one national dialoog. Pe unoy actie no kogo internationaal. De beantwoord alla de vragen dati. Alla de vragen dat in beantwoord. Zij de mek a BTW consultak yutak na wa ESU IMF maar UAG goudsector, vissector, casino's of gokhuizen, ja, vrijstelling. Dat je puur a BTW uit UNO. UNO uit tampaya gelak. 100.000 zij verdien alamung. Yune puur next uiting. Zij de inoman kotegi ununo, kotegi ununo, fadukong, tak de koers ay stegen en je tabar.
prijswaarde voor buitenland of van karing, bij de winkeliers etak no, una no aan verstand BTW, we op uno prijs van uani, ote uani en regering no maar tak niks. Waar zijn de vliegende brigades nu? Is dat om een lesie je komt vetti tussen winkelier en klanten in bepaalde supermarkten? Nomo award is het omu. Ala di apres wie ei kring. Tide me bayen 10 golu, tamara me kome bayen 12 golu. Da omu otegi tak im go na regering fi. Da so ei begin. Iji? Maar you lek president want tak nationaal dialoog. Dat sa ideng tak unu ook of kon doen na you. Want you nog ja inhoudelijke van nationaal dialoog. Maar uno verwacht ook toe dat je collega uno uit dat ja, het komt door de vorige regering. Of het komt door de schulden wat de vorige regering heeft genomen. Igwa Dubai dan. Ino begwa Dubai no. Ino begwa India no. Ino begwe omen sa worden wees. Pa money mo pef money no bedin kasi. Pe ala de money e go sa go to e verscheep voor de multinationals gwe. 2 maal, 3 maal per maand. Huh? Pa belaste money de voor de concessies. Sa politici schreef abi. Money no de toch? Dat je tantegi unu. De schuld aan de vorige. Ja, je hebt gelijk, ja. Daarom hebben we hun dan uitgevochten, toch? En als zijn fasie. Voor u bestrijden tegen corruptie en nepotisme en noem maar op. Zo je me kemor erg dan strijden kom met je toch? Dat je die unu antwoord nou net. Dat is transparantie toch? Dat is wederzijds respect. Isabi toch? Dat nasa saya tak unu ina bestuur voor you. Dus tanga drape en daarom ik weet takitok. Uno tak furu, ja, sami wandu, ala de barara nanga sasayere, ala de leider sayere, kuspau anu koinuang. Ja, dat ko is a internationaal dialoog, publiekelijk anu in Chinkambra. Kuspa anu koinuanu. Ko tak free Pakito, free Raul Abdurrahman, free ala de medestrijders voor UNO. En ko tak wo bondu anu koinuan tak eenmaal iwan gooi nationaal dialoog, we tak internationaal dialoog, tapa onafhankelijkheidsplein. Of PF nou een trapresi, maar ano in yup Chinkambra, tanga drape mi brada. Da yoshi sa op sa na a resultaat. Meneer Atensio, weet je tangi ageng die a moment sa igonu. En wat je aan toe belangrijk zijn qua visie. Kijkers, die is bij de Martin Atensio, voorzitter voor ABOS. En we komen baka na Juan Tralis hibaka in Kulturu TV Open Mic in het 17e rijkste land van de wereld, Suriname. Tot de volgende keer.